achteren. De vijfde plaats is geworden in de klasse heren, klasse bodybuilding. Beslip nummer 1, Jochem van der Ven. Vierde plek. Beslip nummer 2, Dirk Artsen. Dan de derde plek. Beslip nummer 3, Rocky Biervliet. Tweede plaats. Kijk, dat is zo lief maar, hè? Op de tweede plaats, beslip nummer 7. Onze winnaar van vandaag in de hele Classic Bodybuilding beslip nummer 5, Giovanni Klop.